Oh. Okay, ik ga me deliver as a package. Weer attacked him nu. A chicken. In Jim hast du nicht Schmöre von keinem. A chicken, geht aus. Treibt ihm auf uns wegzuschicken. Geht ihm eine Mail. Bro, was ist die mit dem Envelope? Der Bucher ist out. Der Bucher ist raar von der zaatige Tier. The chicken protect the mail. Was dan nog? Turkey, brother. Welcome to Turkey. Geit du. Hallo. Es ist kein Doggy, wenn die erst abstoßen, so geht. Attack mode, ambush. Full control over him. Er is dom. Okay. Amateurbicycle. Amateurbicycle. Bicycle. Hallo, troeserik. A brand new furniture. Why? Het is zo naai, het is overgepikt van een garage sale. Hallo, alles was zo traurig. Morning. Hadden we de garage? Kijk, dat is aziglijk. Pitstop. Er is stak. Ga toch bij Ginter? Nee. Locked him for the day. Dat is dus een gabber, ze kunnen helpen. Lijkt hem op drive en joekt in de back. Vrienden, ga dan back. Kim uit. I got you. De garage is offen. Wat is dat? Hallo, wie poest die? Wie man post? Wie man post? Er läuft noch von dem Turkey, schon in der Zimmer. Er läuft hem noch an neue Katschkes an Kosen. A Katschke ran. Bike voor Katschke. Het zich schon gestellt, er lijkt niet aan hand. Vult dan een schoen, een postbox. Hij wil hem een schibben voeden. Dat hebben we gepanikt, die zijn voor een uur. Dat is illegal.